Ik ben eerst in contact gekomen met Gordon Matta-Clark eigenlijk via Floor Becks. Die mij op een gegeven moment vroeg of dat ik geïnteresseerd was in een productie te maken. Eigenlijk voor TCC, of met bemiddeling van TCC, over een project dat Gordon in Antwerpen kwam uitvoeren. Dat bleek dan Office Baroque te zijn. Well, actually, this is like one of the more exciting, ambitious pieces for me. Despite all the various changes in the phases of programming it turned out to be like the culmination of a whole series of ideas about interior space, which I've been thinking about and contemplating. Ik had voor pellicule gezorgd, maar ik had geen budget om filmen te draaien, dus ik zei tegen Cherica Convents, voor de rest moet je je plan trekken, maar ik hoop dat je geboeid geraakt en dat doet. Hè. Wij hadden een underground ervaring en in de underground dan werpt je ook in die dingen en dan zie je wel wat ervan komt. Hè. Actually, it's funny because when I think about it as a series of openings, somehow I idealized it in terms of just the opening and what was beyond, but obviously the structure is a very major thing. I mean, ik denk dat het belang van Gordon met de jaren duidelijker en duidelijker geworden is. Op verschillende gebieden, het is te zeggen, niet alleen in het verband tussen kunst en architectuur natuurlijk in de eerste plaats. Hij was een architect die in feite kunstenaar geworden was. Maar hij vernieuwde de beeldende kunst volledig door totaal op een eigenzinnige nieuwe manier dingen te maken en te ontwerpen. All this careful planning without participating in people's lives, it's bullshit. Absolute bullshit. It doesn't make an ounce of sense. There's nothing in it that anybody either wants to hear or could ever understand. Ik hoop eigenlijk dat de mensen door het zien van de films ook een beetje korter bij Gordon komen, omdat in deze films, dit zijn meer documentairefilms rond een project en waar Gordon bezig is met dat uit te voeren. As far as I'm concerned, it's a successful interior operation. Het klinkt logisch dat hij als architect iets met gebouwen had natuurlijk. Dat hij met bestaande gebouwen is gaan werken, waarin hij interventies is gaan doen. En meestal zijn dat cuttings geweest, uitsnijdingen in die gebouwen die plots het gebouw veranderde, de hele ruimte veranderde, de ervaring van die ruimte veranderde. En dat gebeurde meestal op niet zo evident bereikbare plaatsen. Dus relatief weinig mensen hebben die werken van Gordon Matta-Clark ook in het echt gezien. Wat er te zien was nadien waren dus foto's die Gordon zelf opnames, die hij zelf maakte in die gebouwen. At this point, I suspect that the gods have just simply turned their back on us. Yeah, in the beginning with Right, so by now, all we have to look forward to is neither blessings nor curses. It's just some kind of a doldrum set in. Ik had eerst een afspraak met Floor Becks om dus eigenlijk die film Office Baroque te maken. Maar achteraf, ik geloof eind mei, is de eerste poging van die sferische cut in Office Baroque. Die is gestopt eigenlijk door de stadsautoriteiten. En dan heb ik hem voorgesteld om een globaal film te maken en hem heel de zomer te volgen. De zomer 77 was een drukke periode voor Gordon Matta-Clark. En hij was ook uitgenodigd in Documenta Kassel, dus hij moest daar ook een werk maken. Is dit zo hard licht? I have no idea what this thing's gonna look like. No idea at all. Ik was voor de opening in Documenta Kassel met het idee van heel wat kunstenaars te ontmoeten. En ik ben min of meer blijven hangen bij Gordon. Okay, wait. Take that knot out. We must undo this knot. That's okay, I'm here. I'm good here.
En als je daar komt natuurlijk, dan zei Gordon, ja, kan je even helpen, kan je dit even doen? En plots is de dag voorbij en heb je daar een ganse dag assistent zitten spelen van Gordon in feite. Draai het. Oké. So that now that we got it up in the air, Yes. it's no longer just somebody's hammock, is it? Not just any hammock, anyway. I think it's going to. Jacob's Ladder, daar zit een stukje van mijn hart in. En dat komt eigenlijk omdat ik nooit destijds afscheid op een goede manier heb kunnen nemen van Gordon. En er is altijd heel veel achtergebleven. En nu heb ik een hommage kunnen maken in Jacob's Ladder, in die film. Dat is dus dat stukje van mijn hart dat erin zit.